Welkom bij Kikker TV. Zeeuws-Vlaanderen bestaat 200 jaar en tussen al het mooie Zeeuwse landschap staat hier een mooi authentiek huisje genaamd Schorreblom. En wij gaan even kijken wat de inhoud hiervan is. Het huisje is gebouwd door mijn vader met sloophout uit de oorlog. En destijds op het onderstel van een betonwagen, van een betonmolen. En nadat het klaar was, is hij hierheen gereden. Hij kreeg toestemming van de burgemeester van het retranchement om het hier te plaatsen. En het is gelukkig nooit verplaatst hoeven te worden, want dat zou echt niet meer kunnen. Hoe is je vader bij de naam Schorreblom eigenlijk gekomen? Nou, dat is nogal eenvoudig, want schorreblommen, dat zijn dus die paarse bloemen van de officieel lamzoor, die hier aan de overkant volop groeide toen de geul hier nog precies onder de duin liep. Ja, in die jaren dat het hier gestaan heeft, zijn we dus volop aanwezig geweest. Maar op een gegeven moment kwam er hier zoveel verkeer langs het weggetje dat het eigenlijk begin juli al helemaal onder het stof zat, allemaal de hele duinen. En toen hebben we het verkocht aan een bakker Contant uit Oostburg. En vervolgens heeft hij het weer doorverkocht aan een visser uit Breskens. En toen ik pas getrouwd was en in Rotterdam woonde en daar dus weinig mogelijkheden had voor de vakanties door te brengen, kon ik het gelukkig weer terugkopen. Vervolgens hebben we het kunnen restaureren, toen nog samen met mijn vader. Bakker Contant had er toen al een uitbreidingje bij gezet aan de duinkant, waar het dak toen naar omlaag liep, maar dat was zo slecht dat hebben we ter plekke al gesloopt. En vervolgens een uitbreiding gemaakt met het dak een beetje omhoog. En daardoor kon er dus een douche en een wc en een extra slaapkamer erbij gebouwd worden, waardoor het voor die tijd redelijk goed te gebruiken was. Maar naarmate de tijd vorderde en de kinderen ouder werden, hadden we toch nog behoefte aan een extra slaapruimte en dat is een apart gebouwtje erbij geworden. Wat zijn de bezigheden die je doet als je hier bent? Nou ja, een van de bezigheden is onder andere vissen. Vissen met sleepnetten, dat doe ik al sinds mijn 10e ongeveer. En in 1959, dat was een hele beruchte goede zomer. Toen hebben we voor het eerst hier zalm gevangen voor de kust. En daarna ook nog 2 jaar en toen is dat eigenlijk helemaal verdwenen. En een jaar of 15 geleden ben ik begonnen met vissen met staand wand. En nu vangen we af en toe nog een zalmforel als uitzondering. En ja, het is altijd leuk om vast te stellen wat voor soort vissen er hier zwemmen. Alles wat met de zee te maken heeft, daar hou ik me mee bezig. Dat is van strandjutten tot... Kitesurfen? Nee, dat nog net niet. Sport, dat is niet direct mijn ding. Maar ik heb dus ook al verschillende gouden ringen gevonden voor mensen die het verloren waren, met een metaaldetector. En... Nou, nog leuk om een bijstandje te verdienen zo. Verkop je het ook weer door? Nou, ik doe altijd mijn best om te achterhalen van wie het is. En een paar keer is het ook via de man van de strand. Jannes? Wacht, de man? Nee, Leo. Leo, die me ingezeind heeft dat er ergens iets verloren was. En zo ligt er nog steeds een ring te wachten op een
op iemand uit België die hem vorig jaar verloren is. Ja, en bij de bouw van dit huisje is er natuurlijk heel veel hout van het strand gebruikt. Dat kan niet anders als je daar zo dichtbij zit. Dus hier hard hout wat aanspoelt vanuit knokken. En dit hier, dat is dan weer hout uit een container, want dat is een oude deur van het postkantoor uit Breskens. En zo wordt alles hier zo goed mogelijk hergebruikt. Maar je onthoudt ook echt de locatie per plank. Nou, per plank is een beetje overdreven, maar dit was toch wel typisch. Ja, we doen maar vroeger wandelde ik in Rotterdam en toen haalde ik ook al spullen uit containers van hout en zo. Er is ontzettend veel hout in verwerkt in dit huisje wat hergebruikt is. Dit was Kikker TV. Bedankt voor het kijken en tot de volgende keer.